Ik denk dat jij vast weer met een of andere gekke horloge komt uit Zimbabwe. Ja, dat je maar zegt, ja nee, maar dit is een independent brand. Ja, en dat heb ik op een forum gelezen waar... Na veel positieve reacties op de oproep van Carlos, om het eens te gaan hebben over horloges voor verschillende budgetten, zijn we begonnen. Of gaan we beginnen? We gaan beginnen. We gaan beginnen. En de eerste aflevering hebben wij allebei te besteden €1000. 1000 eurotjes. We belden elkaar en we zeiden 1000. Ja, 1000 is leuk. Ja, 1000 is leuk. Oké, maar we hebben ook gezegd, dan doen we allebei 2 keuzes. Want Juist. anders wordt het wel een beetje mager. Juist. Wil jij beginnen? Ja, ik begin wel. We moeten er wel even bij vermelden dat dit keuzes zijn die wij zouden overwegen. We zouden dit kopen als we dit budget zouden hebben. hebben. Het komt in onze top 3. Het zijn niet de beste. Nee. Je kan meer voor je geld krijgen. Klopt. Snappen we allemaal. Maar dit zijn horloges die wij mooi vinden. Die wij zouden overwegen. Ja, jij gaat beginnen. Ik trap hem af. Oké. En ik ga dan eerst voor mijn bekende merk. En dat zal jou vast niet verbazen. Nou, ik vind vooral het heel raar dat jij zegt, of nee, heel grappig dat jij zegt voor het bekende merk. Want dan impliceer je dus dat daarna een onbekend merk komt. En dat heb ik dus ook gedaan. Ik heb 1 bekend merk gedaan en 1 iets minder bekend merk. Oké, nou dan zijn we het daar... Dat is zo leuk! Ja, oké, I love you! Oké, nou ga verder voor je bekende merk. Dat is een Tissot. Jij bent Tissot. Nou, hoe raad je dit? Ja, nou? je hebt er al 2 en dat is precies deze prijsklasse. Ja, dat klopt. Dus mijn eerste keuze is geworden de Tissot Gentleman. Maar die heb je in verschillende smaakjes. Je hebt hem geloof ik met kwartsuurwerk, maar ook met het bekende Powermatic 80 uurwerk. Het is wel mooi. Het is hartstikke mooi. Ja. Het is hartstikke mooi. Het is een heel strak horloge die overal bij kan. Eigenlijk dus nog steeds een veilige keus. Eerlijk zijn. Ja. Ik vind ook wel, hij lijkt wel een beetje op jouw Pitsman, als ik eerlijk ben. Ja. Snap je wat ik bedoel? Ja, zeker. Ja. Een beetje marineblauw, blauwe wijzerplaat. Wel wat dunnere wijzers. Maar voor de rest echt een beetje een sportswatch. Ja. Die overal bij kan. Als je hem bij Tissot bestelt, €925. Voor €50 meer heb je dezelfde, maar dan met een open heart. Dus dan kijk je naar je... Ja. Zou je dat doen? Nee. Nee, ik vind het... ik vind open hart vind ik altijd een beetje... trouwens wel veel mensen hoor. Ja. Ik zie ze wel veel. Ik snap al waarom mensen het doen, maar het spreekt mij niet echt aan. Ik heb dat gamegroepje van mij, waar ik mee game. Die hebben er 2 van open hart. Ja? Ja. Grappig. Ja. Grappig. Ja, en ik vind dat een beetje hetzelfde met een skeleton horloge. Dat vind ik dan nog iets vetter zelfs. Alleen vind ik het af en toe zo moeilijk leesbaar. Dat je echt zo... Kijk, hoe laat is het nou? En dan ga je een beetje langs het... Kleine skeleton Monaco Tag Heuer. 5 barkie. Nee, ik weet niet. Ik weet geen wat barkie is. Daar ga je hem niet voor krijgen. Barkie is 100 toch? Ja, precies. Nee. Zelfs ik weet dat. 5000 barkie. 5000 barkie. Oké. Goed, het uurwerk. Dus wat ik zei, Powermatic 80, dus 80 uur gangreserve. En een balansveer van siliconen. Oh. Dus hij kan iets met magneten en zo, er nooit last van. Ja, nooit last van. Dat is helemaal top. Dus dat was mijn eerste keus. Wil je dat ik mijn tweede al laat zien? Of? Ik doe wel mijn bekende. Oké, dan gaan we allebei bekend. En dan, mijn bekende merk is een Seiko. Oké. Mijn allereerste automatische horloge. Iedereen denkt, dat hebben we gedaan, hè, Quartz, of Aquarace, mooi, dit, dat. Was een Seiko. Ja. Was een Seiko voor volgens mij een paar tientjes of zo, weet je wel. Die hebben best wel snel, zo'n kleintje, ik weet niet, misschien... Zo'n Seiko 5? Ja. Ja? Ja, zo'n Seiko 5, die ding. Dus dat was heel leuk. En ik wil eigenlijk altijd, dat heb ik ook nog helemaal niet tegen jou vaak gezegd, maar eigenlijk vind ik Seiko, en dan helemaal als je naar de Grand Seiko gaat, is wel heel erg dik. Die Snowflake. Dat is wel... En die Japanse precisie erbij. Ik heb daar dingen van gezien daar op de beurs. Slijpen. Dat is echt niet normaal.
is niet Gewoon normaal. kunstwerk. Ja, daarom. Dus die staat echt nog wel. Die wil ik. Je hebt een paar in je hoofd. Heb je altijd een paar lijstjes. Weet je wel, waar horloges opkomen, afgaan en zo. Maar eigenlijk vrij snel al wel heb ik zo'n Seiko. En dan helemaal Grand Seiko. Staat eigenlijk wel Zeker. op mijn lijstje. Alleen, waarom ik deze heb gekozen. Het is namelijk de Seiko Precies. Volgens mij... Presage. Ja, boeien. Wat boeit het? Psycho Presage. We noemen het Psycho Presage en je knipt het er maar in. Ja, maar oké. Moet je niet tegen mij Nee, zeggen. oh ja. Hij knipt het er maar in. Nee, 990 eurotjes. Wat ik van Psycho vind namelijk, is dat je heel veel waarde voor je geld krijgt. Ja. Je weet gewoon, Japanse precisie, geen gezeik, ziet er mooi uit. Dit kan je altijd dragen. Ja. Het is gewoon, ik vind het heel erg mooi. En als je dan weet dat je een saffieren glas krijgt. Nou, je kan, 1000, dat overdrijf ik, maar je kan heel veel verschillende wijzerplaten, kleuren kiezen. Dus dat zit er allemaal in. Volgens mij 3 dagen gangreserve. Dus 3 days, automatic 3 days. Ik vind, als je dus een horloge koopt, wat je ook wel eens ziet en hoort in onze omgeving. Voor de mensen, kijk, wij zijn een beetje doorgeslagen. Wij willen echt die kwaliteit. Maar wat je ook wel eens hoort van... ik heb een paar €100 te besteden en ik ga voor een, weet ik veel, dan noemen ze een of andere fashionmerk. Het liefst zou ik voor alles tot €1000 zou ik sowieso, eigenlijk komt Psycho dan altijd bij mij... Ze hebben zo ontzettend veel keuze. Er zit altijd wel wat tussen. Ja, daarom. Klopt. Dus dat is eigenlijk mijn ding. Daarnaast het bandje vind ik heel mooi. En het is gewoon een safe horloge. Ja, en dat is wel grappig. Want deze lijkt in dat opzicht qua design natuurlijk wel op de Tissot die ik gekozen heb. Ja, zeker. En dat zijn we zeggen van dit zou de horloge zijn die wij zouden overwegen. Eigenlijk zijn dat beide ook hele mooie horloges om wel één van te hebben als je niet zo doorgeslagen bent. Eens. Eens. Maar heb je dat is bij deze twee. Ja. Maar ik heb ook wel eentje gekocht die ik echt... Snap je wat ik bedoel? Ja, ik heb ook wel echt eentje gekocht die ik niet voor alleen mijn enige horloge zou kiezen. Nee, dat heb ik ook gedaan. Oh, dat is wel heel leuk. Oké, dus eigenlijk de conclusie nu al is de 2 grote merken hebben nog beide, grappig hè, dat het dus hetzelfde gaat, hebben dat horloge gekozen wat je ook als één horloge zou kunnen hebben voor altijd. Ja. En dan gaan we nu naar de iets specialere. Ja. Oké, nou, neem me mee. Ik denk dat jij vast weer met een of andere gekke horloge komt uit Zimbabwe. Dat je maar zegt, maar dit is een independent brand. En dat heb ik op een forum gelezen waar... zoiets ga jij doen. Dikke kans. Ik hou het iets dichter bij huis. We gaan niet naar Zimbabwe. Ik had eerst had ik een prachtig horloge van Tresca had ik in mijn hoofd. En dat komt? Geen idee waar dat vandaan komt. Okay. Alleen... die bleek binnen een paar uur uitverkocht naar release te zijn geweest. Dus die kon ik zo populair ding. Van het lijstje afhalen. Ja, dan maken ze er dan een paar van, weet je wel. Goed. Dus toen kwam ik uit bij Christopher Ward. En ik ben heel benieuwd wat jij... Engels? Ja, ik ben heel benieuwd wat jij hiervan vindt. Wat? De C65 Dune Automatic. Ik moet eerlijk zeggen... Ik vind dit bandje wel een prachtige combi. Ja, goed hè? Ja. Automatic, 150 meter. Swiss made, oké. Ik vind het een vet ding. Wat vind je van de wijzerplaat? Want het is dat wel golvend. Een beetje dus, zeg maar, alsof je naar een soort zand... Ja. Alsof je onder water naar het zand kijkt. Ja. Niet storend eigenlijk. Nee toch? Ik vind het best wel vet. Ja, ik ook. Ik vind vooral... Mijn eerste indruk was, wat is dit voor een horloge? Ja. En ik kijk er nu al een paar seconden naar. En denk eigenlijk is het best wel heel erg vet. Ja. Want ik vind de combi met het, wat is het, navy, blauw, niet. Ja, het komt wel, ja. Het is een beetje blauwe, grijze richting. Ik zou het zelf omschrijven als een Blue Orlando. Dat is zeker... Ik kijk nu onder... Het is een beetje Blue Orlando-achtig. Nee, maar dat. En dat vind ik wel hele mooie combi. Ja, je hebt ze in 4 verschillende kleurcombinaties. Je
Je hebt ze dus in zandkleur, in blauw, groen en grijs. Ik vind dat groen ook niet gek, hè? Dat is mooi, hè? Ja. Ik heb voor deze video voor de wat lichtere gekozen, de zandkleurige, want het is natuurlijk, moet zand voorstellen, dus dat vond ik wel een prachtig effect. En voor 965 eurotjes krijg jij een Sellita SW 200 uurwerk. Kijk eens. Nou, ik denk dat je daar best wel een goede deal te pakken hebt. Ja, zeker. Oh, dat vind ik wel vet, hè? Hij is 38 mm ook, dus dat vind ik wel een... Anti-shock. Ja, 38 is altijd goed. Altijd goed. Ja. Mooi, man. Heel mooi. Kende jij dit merk al? Ik kende het helemaal niet. Jawel. Ik ken het wel. En het komt vaak ook wel op Instagram voorbij. Oh, ja. Zeg maar in de advertenties die ik voorgeschoteld krijg. Ja. Dus ja, nee, ik ken het merk wel. Maar ik was dus even aan het kijken wat je bij hun kunt krijgen voor €1000. Ja, dus, snap ik. Mooi. Gaaf. En dan ben ik benieuwd wat jouw tweede keuze is. Ja, ik heb... waar staat die? Ja, ik ben... ook dicht bij huis gebleven. Dicht bij huis. Duitsland. Duitsland, jawohl. Alleen, ik moet wel bekennen... 40 euro. 40, ja, ik zie het. 40 eurotjes. Hoe gaan we dat oplossen dan? Als iemand dit horloge koopt, na het zien van deze video, mag hij mij een tikkie sturen. En betaal ik die 40 euro. Met het bewijs erbij dat je... Met het bewijs dat je het gekocht... Ja. Nee, mensen gaan nu allemaal tikkies sturen. Ja, ik wil hem om de pols zien. We meeten gewoon. We gaan meeten. We gaan meeten. Ik wil hem zien. Ik wil het bewijs dat hij van jou is. Dan stuur ik het 40 euro, want hij is dus 1040 euro. Ja. Maar ik vind dit gewoon... Weet je wat het is? Ik dacht direct, toen we dit bespraken, van oké, gaan we dit doen? Dacht ik direct aan dit merk. Okay. Want vriend van de show Bernard Werk... Hij weet zelf niet. Weet hij zelf dat hij vriend van de show is? Nou, althans nu wel. Ja, hij is vriend van de show. Goeie vriend van ons, van Watching. Die man heeft bizar veel kennis. Echt bizar veel kennis van horloges. Ja. En eens in de zoveel tijd ga ik wel eens een koffietje met hem doen. En dan neemt hij weer een aantal horloges mee. En gaat hij daar met vol passie over vertellen. Over Vertex, over Junghans. Over allemaal merken die ik eerst nog helemaal niet kende. En dan vertelt hij de specificaties erover en alles. En toen dacht ik, daar ga ik even kijken wat daar voor €1000 is. Dan heb je dus gewoon een heel clean horloge. Ja, is echt heel clean. Ja. Heel clean, wat ik zelf dus nog niet in de collectie heb, maar wel graag in de collectie wil hebben. Voor als je een keer een zakelijke dinertje hebt. Ja. Flinterdun, ja, gewoon een prachtig ding. Alleen de datum, saffier, dus... Ja, voor mij heel mooi. Kijk, 9,9 mm dikte. Dat is plat. Echt plat. 39 mm breedte. Dus dat is gewoon een heel gaaf horloge. Open achterkantje. Dus ook mooi om te zien. Ja, voor €1000 krijg je volgens mij best wel veel voor je geld. En ja, dan is dit gewoon heel clean, heel strak. Niet iets wat ik dus nu direct... Als ik één horloge zou mogen kiezen, zou dit hem absoluut niet worden. Nee. Maar als je een collectie hebt en je bouwt... Die zou er mooi tussen passen. Die zou er prachtig tussen. Nice. Ja. Nice. Alright. Dus dan ben ik ook wel benieuwd wat jullie zouden kiezen voor €1000. Ja, voor €1000. Laat dat vooral ook even weten. Want natuurlijk hebben we heel wat gemist. Zijn dit de opties waar wij over na zouden denken. Ja. Maar ik ben ook benieuwd wat jullie vinden. En naast dat je natuurlijk kan abonneren, comments achterlaten, we lezen alles, is echt heel erg leuk, liken, noem het allemaal maar op. Ben ik eigenlijk wel benieuwd, en zet dat even in de comments, wat willen we eerst zien? Willen we eerst dat we echt gewoon naar de extreme buitenkant gaan van wat zou je halen voor 10k of 20k of 30k? Of moeten we eerst nog even, wat zou je halen voor €100? Of voor moeilijker die kant op, hè? Ja, die kant wordt moeilijker. Ja. Dat is veel meer keus. Kijk, voor 33k weten we het al. Dat wordt die Vacheron... Ja, de naam vind ik zo moeilijk. Ja, dat is lastig, hè? Zeg jij het eens? Vacheron Constantin. Vacheron Constantin? Dat zou jij doen. Ja. Ik weet niet wat ik zou doen. Maar daar kom je zo... Dat is niet zo moeilijk, omdat daar minder is. Maar laat dus vooral even weten waar jullie naar geïnteresseerd zijn. We kunnen ook een keer €6.000 doen. Daar heb ik ook heel veel horloges van. Van 6. Ja. 3, 2, 1. 1500. €576. €576. Gooi ik er weer €3 bovenop, krijg je die van mij. Jij gaat echt veel tikkies moeten betalen, man.
Nee, lekker. Laat het weten. En vergeet niet te liken, abonneren en dat soort dingen. Doei.